De eikenprocessierups. Het is dit kleine insect dat elk jaar opnieuw voor veel overlast zorgt. Vanaf dit voorjaar is de gemeente Brunsum gestart met een nieuwe biologische aanpak van deze rups. De eikenprocessierups is een rups die op eikenbomen leeft. In zijn ontwikkeling tot vlinder produceert de rups brandharen. En die brandharen zijn het probleem, zegt Jules Sondijker, die de bestrijding in Zuid-Limburg coördineert. Je kunt huiduitslag krijgen, huidklachten. Als je het in je ogen krijgt, kun je allemaal aandoeningen aan je ogen krijgen. Je kunt kortademig worden. Dat betekent gewoon, als je een rups vindt, moet je gewoon vanaf blijven. Al jaren worden de rupsen in Limburg verdreven door eikenbomen te bespuiten met een speciaal biologisch materiaal. De rupsen eten hiervan en sterven, voordat de brandharen worden ontwikkeld. En dat spul dat is niet giftig of niet nadelig voor mens en dier en andere zaken zoals vogeltjes of andere insecten. Maar de aanpak kan natuurlijk altijd nog beter en minder arbeidsintensief. En vandaar dat er ook proeven zijn opgezet om te ontdekken of door kruiden en bloemenmengsels natuurlijke vijanden kunnen worden gelokt die dan de eikenprocessierups bestrijden. Zo'n proeftuin met kruiden en bloemenmengsels is aangelegd langs de grensweg. Op deze strook, zo'n 300 meter lang, wordt de komende 5 jaar onderzoek gedaan. En op dat moment, na die 5 jaar, hebben we ontdekt welke natuurlijke vijanden op welke bloemetjes komen. En die kunnen we dus in het beheer verder gaan gebruiken. Brunsum is één van de 5 Zuid-Limburgse gemeenten waar een proefveld ligt. De andere gemeenten zijn Sittard-Geleen, Meersen, Maastricht en Heerlen. De proefveldlocaties zijn zorgvuldig geselecteerd op basis van grondsoorten, standplaats van de eiken en andere factoren. Mogelijk zien we over 5 jaar dus een totaal andere bestrijding van deze vervelende rups. Ondanks dat de rupsen dit jaar al bestreden zijn, kan het zomaar voorkomen dat je alsnog een nest in de tuin aantreft. Nou, zie ik zo'n rups of zie ik zo'n nest, dan is het wel belangrijk om voorzichtig te zijn en het te melden bij de gemeente, uiteraard. Samen met de gemeente wordt er vervolgens gekeken naar de beste oplossing. Meer weten over de eikenprocessierups? Kijk op www.processierups.nu.